De dwarfskerke van Stichting Oude Frieske Tjerken in Augsbuurt wordt renoveren. Nou, de tjerk is zakken. Uiteindelijk door de droegte is de groen wat inklonken. En daardoor is uiteindelijk de tjerk is komen te zakje. En uiteindelijk de toer die bloot worst in. Dat had ik grote squorren tot gevolg, zodat je me wel kan zien in de morgen. Uiteindelijk dat proces dat gaat terug. Dat zien nou rond de jaren dat ik gewoon terug in. En dat proces wil we graag stilzetten en het metselwerk herstellen. Dus vandaar deze werkzaamheden hier. Deze kerk is mooi lied, mooi behind en had een heel mooi interieur. En het is vanzelfs heel geschikt om in te trouwen. Het is tegenwoordig zo dat het oeral trouwen kist in de gemeente Noord-Eerst-Friesland. Maar als je in zo'n kerkje trouwt, dat had toch wel wat plechtigs. En dat is iets heel aparts. Ze kan de heid van de bruid die kan haar naar voren brengen en haar naar het hekje te brengen. En dat had wel iets plechtigs, iets moois. Ja, uniek. Ik denk het wordt wel meer tapast. Het is echt het versteviging van de fundering. Uiteindelijk komt het erop dat aan de binnenkant en aan de buitenkant van de kerk pian komen te staan op gelijke hichten. Daar komt een stielend profiel te lezen die instatten wordt. En die moet ondersteunen onder de kerkenmoor aan. En dat wordt eigenlijk om de orgelmeter wordt dat repeteerd is, maar om het kerken heen. Nou, we verwachten maar echt het funderingsherstel dat we 1 oktober dit jaar klaar binnen. En het herstel van het metselwerk dus. Daarnaast zijn er wel wat orenwerkzaamheden die we hier gelijktijdig gaan oppakken. Voor zover ik begreep, wordt deze locatie altijd met doel uitzocht. Dus meestal wil je echt trouwen. Ik herinner me dus in een trouwerij dat bij de heid van de bruid die wil verstaan en die leidt hier op het kerkhof. En doordat ze in de kerk trouwden, hier ik het idee dat hij er echt een beetje bij was. En dat is wel heel bijzonder.